scoren. Isabella die doet het scholen. Isabella die nummer van rooien. Isabella je kast in het rooien. Het de kinderprincipe veroordeeld. Dan gaga je nummer laat die donsput. Isabella mijn dienst en ik komste. Ja, wat een kak wou ze van Della als longa. Isabella die vita van stonga. Kappa die nummer 1 ik zet zonen. Ik go uit mijn vlag uit die stoomklap. Voor de jaaikers uit mijn klomp kak. Met pilaat water je pietjes zijn mond. Is ikona. Die pietjes blijft bijgelen wordt verkracht. Allemaal je voelens is Aniska. De kak wat je dalen Mandela la. Die fokken je voelens is Aniska. Isabella je stonga mijn volle ma. Ja, Isabella je stonga mijn volle ma. Wat een kak wou Isabella van ik zit Isabella. Ik red aan je poes op poes. Ik heb dus een abba down voor, bet op mijn down voor. Ik spring af een vlag als een salut. Hoes, bloed, poes. Ik heb een night. Ik laat de lekker kabel ach. En ik heb die tekje op kakkie. Vriend die live, we fokken locatie. Bondela je vlag, mijn fokken wel racist. Mijn fokken wel racist. Ik is die tonight. En ik is die tonight, je riede draagje. Gelijk met je voet en ik jou met een sapjes. Ik druk je af in de motion voor jampjes. Kijk je naar je in de gatjes, je gevliegjes en gatjes. Nijers? Ja, nijers. In Oost-Amerika vlag brengt uit. Ik zei Mandela en ik kon verstik. Die nam mijn moer klaar klonk jou. Ik maak een naar je stuk. Voor een rippen, ik pas in het verstrik. Het blijft ook een klas, nijers is uit. Maar dan zit ik met mijn hoofd bereid. Het verloren in de straat, het moet en het is een fout. Nijers? Nijers? Ja, nijers. Oost-Amerika is waar je broer zo. Allemaal witte brief, weet je dat ik sput. Ik brief iemand wat put. Hoe kan je competen met je shit? Ik ben niet van zelf gerukt. En goed uit zelf geput. Ik geef voor mezelf geluk. En je biedt het van zelf gebukt. Sas? Sas, ik kom in steek voor alles die kakkie. Ik kom in steek voor alles die kakkie. Al mijn rips zet het in proef. Ja, het is van mij. Oost wil kan het mensen zien hoe. Nijers? En ik kom in steek voor alles die kakkie. Al mijn rips zet het in proef. En die is van mij. Jou in het hut. Oost wil kan het mensen zien hoe. Nijers? Oost wil kan het mensen zien hoe. Ja, nijers? Ja, de rip naam de improven. Oost wil kan het mensen zien hoe. En jouw maat is de poes. Isabella je doet het te scoren. Ha? Wat? Isabella je doet het te volen. Nijers? Oost poes. Oost kap. Dit is Isabella. Nijers? Isabella je doet het te volen. Isabella je doet het te scoren. Nijers?